dan zal het vanke vleenen hoe de hele ede, dan zal het vanke vleenen. Nou, bij de vorige twee delen heb ik heel goede recensies. Ja, het is een beetje wel een stabiele factor. Maar op zich, ja, ik ben wel... ik heb geen idee dat het wel zou aanslaan zou, inderdaad. Ja, maar het is toch wel elke keer een avontuur, liep het mij. Nee, zeker, ja. En we hadden wel met de onvulling van Pieter Nel, met de twaalf stem is ook wel heel mooi worden, vind ik zelf ook op plaat en ik live, want zie ik met alle optredens mee. Ja. Dus dat vind ik wel een heel mooie onweest. Dus verder, we gaan putten willen. Ja. We gaan een combinatie voor de meeste binnen met de bandoptredens, maar we doen ook een peer met z'n tweeën.